archimang, lukumang, archivrouw, lukuvrouw. A Yusuf Sarana Seipsa, deni foroisi i gadri i achtertuin wis de fu mama Sarana we karif ko archi de pres partori sobu so we barodi. Noord gomit zuid, oost gomit west. Isabi we bari odi ko archi de pres partori. En mistonja nanga mi one time brother. Brarot. Ja, Master Gambo, fos mi bijing. Maar bar alades mang odi na trase. Alades er namang saita na trase. We bar de odi. En we accident fu harde sturu, want die tori def taki. En boomfu tori def tak ook toe. Dus nogmaals, ibani is sturu of peace dong wiste na foroiside, even in a kukru, dong de arki de tori, want tori def tak die de Master Gambo. Iya san def taki, ala dei, omdat luko alibi ina libi makandra. Ja. Ala de libi makandra, alekwa olo isito. Ideka walis no mega tap 12 euro. Nee, Na la de go. ala de. Dus en ala de terasane gebeur. Dat die. We no a olo isif serna etak disi. Sobu sobra rut archi malukumang. We tak tori fu wanyari regering Santoki Brunswijk. 5 de tu bijimandi. Wel, tenu, jere of jaksimi fu juan punt schreef. Ja, everyone, die Nou, punt die die mag. punt, ja. Want de man positief, de man doet zijn best. De mij doet de Want best. misa wan san Master Gambo. If Santokis don dape, Ja, toch? Want misi schreef. ja. Eigenlijk kan man weer. Dus Amane weer. nee, dus zo lazy. Nee, maar isap sanasani. Die regering die is bijin toch. Fos de man bijin woroko. Dat de man bij een motivatiesessie. Ja. Dus ze zijn gemotiveerd om het land naar grotere hoogte te brengen. Ja. En dat is belangrijk. Ja. Dus de man is net tegen weg van de mensen weerstand. Nee. Populistische maatregelen voor smam loopdenk. Nee. Is op de baas de wan is maar lopen. Wie je go verkeerd. Ja. Abbas net tegen noti. Dus de loba baas. Asan dat not. Asan ne hoor zo. Nee. De mij go, de man zie een probleem. Ja. En de mij probeer los een probleem. Hij probeer los een probleem op die akondre. Je dem chim. Hier de ching. Sasa ne hoor. Zo. Dus dan berekent dat de man is zodanig gemotiveerd. Want als hij niet de gemotiveerd, ik denk hij loopt go bij die nyamanya die is 4 miljard paiman. Voilà. Fawaka. Me vraag mezelf af, jong. Moet hij eerlijk jaar maar zeggen, ik ben dat is mij persoonlijk. Ai. Dan zie je zo met paiman. Ja. Dan me berekent dat van mij doatori. Want in pai salaris. Ja. In pai alles aan moest pai godoro. Alibe godoro. Alibe godoro toch? Ja. Dat van je doatori dat die. Dus soms je berekent dat is op de man taki althans meer mijn takastraat die de chimoi taki jong. Meneer Santoki, amager gadget. Alles je amade, amai sitcom. Amane weri, isabi toch? Nee, want je er samsa. Feit takasan so de karasmi. Want dat je begrijpt taki. No dat de man voor ook tweemaal AOV. Ja. Ja. AKB, Algemene Kinderbijslag. De man vroeg ook toe. Tweemaal. Maar je hebt een karaji van kinderbijslag. Sam sabaga. Desma fuwanika e klagen tak denotis ete terapres chisi. Je no sabe fatru, maar desma die de belasting heeft de jere, dat de corrigeer me. Maar if asade, dat de corrigera situatie dat hij. Ja, eigenlijk om onderzoeken zijn ook te doen. Dat kan eerst volgende keer. Juist. Ja toch? Zo. Dan, we gaan morgen varen. Tweemaal financiële bijstand, zwakke huishoudens. Ja. Dat want taki pe amade nanga omeni ching. Ja. En wande, popano de, popane langa wanu. Is op de soort man dat. Ja, de man daar. De man lai. De lai. De man is spang. Is op het ook. De man de tak te de op God zal zorgen. Ai. We unodanga Dat zijn euro zo. Nee, dus de regering je hebt deze dat. Dus maf de atoso frontline. Ja. De verpleegster. Ja. De verpleger. Dus maar dat het is een financiële bijdrage ook toe. Isabi na jepi toch. Na jepi ja. I musu. Dus na sociaal. Nou, een soort vangnet sanjara. De maar jepi. Ja. En luku pe a olo de lapeng. Even. Ondertussen de morobiji ontwikkelingen vinden plaats. Ja. Zo. De chisi. Asa belasting. De maar planga de belasting schrijf. Kortingheffing. Ja. Isabi toch. De chis baga. Dat
Isabol langa jong me jere dan wan project man België bekong is het wan project Como bueno. como wijnen dan a zout water dis no man Una god wateratoria aquí. Ja. Oh ja, oké. Mam jera tor dat zet nu. Ja, maar hier no, maar sang musik toch. De man die dape, a regering. Ja. De man ook man. Welkom. En dan mij denken als ze naar volk Dus toch. ze zijn gemotiveerd om te werken. Tuurlijk. Mooi zo. Isabito. Dan want er zijn op sabaka. Mongo si dape Marwina. Ricano mofo. Asfalteren projecten hoor dape. Ja. Eseti. Isabito. Dus aan Marwina. Ja. Zo. Dan. De mij bouw scoren toe. Ja, meer na para de man bouw. Para nanga mongo. Oké. Score bouw. Want isab mongo wan her jogo be defu score de man be wan chamango pota museum en fa odi soort sani. Ja, bisa batore te. Isabatori. Ah, bisa batore te. Are keren disi pura brand driehoek. A broken. Ja. De bouw score je dep chief de Ja, ja. tango tek leri. Natuurlijk. Ja toch. Sasa aan euro ko. Bueno. Isabi. En de mij praxeer volgens gezondheid toeren. Natuurlijk. No vergeet je. Nee. Want if je op een ongezond volk, want we kunnen op gezondheid Ja. van volk dadelijk, Ja. maar if je op een ongezond volk, dan berekent dat je manoman woroko, chinoman gas scoren, want dan alle soort negotie a abi i verstaan. Dat de man seti wan polika kwarasang, RGD poli. Isabito. Nanga mongo. Ja, ja. Oké. Dus maar we na zie je go wan wan. Ja, ja. In berekent dat de vorige regering, de mannen willen ook de president. Nee! Maar God forbid. de zanzang heeft dat zien nu. Ja. Omen, ja, je know, 10 jaar a regering doen, a regering saguet ook 10 jaar. Ja. Mongo de be vergeten. Huh? De man be vergeten Mongo. Mongo be de Dat bezig zie. brok op een nasi. Kom we in een Mongo, de man be vergeten dat dat. De man be praxis zo hartje paramari. Dus dat. Dati. Mhm. Want dapa jugu de. Nee, nee, you know dat. Para Maribo zegt dat we nou bedenken, de man be berekend dat er no. Om een sensitive scatter. Ja, dati Dus want dat is paramari bo want Para Maribo zegt dat wel. want a wateroverlast Ai. aan de sand. De man tek sensie toch, dan weet je sensie toch. Ja, is achterstallig onderhoud toch. Ja, maar die mannen hebben geld gehad, geleend, Ja. voor doe ato dat die. En dan no do. Als scatter. A scatter. Weet je Weet dus nou. dat zei het ook over Dus de dat- Maluku Paramaribo. De Maluku Paramaribo. Dus dat deed na 4 miljard Ja, toch. USD. Dat is Mooi toch. zo. No you talking. Ja. Ja. Zo. Jere no brado. Dat is maar waiga ni keri. Ja, Dan sani project, elektrificatieprojecten, zet dape. ja, de man zegt dat bij toe. Ja, en Ja. plus want er zijn doet ook de man regelt wat ook voor werken met die dus schone energie. Ja, ja, ja. Isabi toch? Dat, ja. Mooi zo. Dat de ja. mij doen na, sani si, corona si, Ja. Nikeri. Nikeri, Ja, toch. mati. De mij zegt dat sani. Mooi zo. A energie dat die. Ja. Zo. Dan, de jongen heeft vergeten toch? Nou, Want de gas scoren toch? Ja. De grampje voor mij. ja. Den doe voor jou. Ja, ja. Den doe voor lasma, doe voor Ja. nana sasa bij jou kromo. De maat op gratis internet nu volle scoren. Vanwege COVID zijn toch? Ja, ja, ja. Oh, dat kon ik ba. Ja. Oh ja? Ja. Zo. Oh. Ja. Je begrijpt. Ja, man. Mooi zo. Mhm. Maar wat interessant dit toe. Mhm. Dus desma die las watera. Mhm. Isabi dus men bedoelt dat ik las de geboden kansen Ja, ja. in ja drop-out, in een gomorra Oh, je scoren. bedoelt de drop out de manjane gaat scoren moro. Ja. Zijn met man volle gaat scoren. Ja, dan Oké. wegens Omstandigheden, omstandigheden ja, of ja. zang en dat je de mismoedigde, dat mami gado. Ze van leren een vak, maar je hebt dat kon. Oké, dat vader. Ja toch. Vader maar zitten. Wansani kon basic needs trust fund. Uh-huh. Dus dat want taki basisbegrippen dus ik kan go leren. Ja. Met bicycli, met bron bicycli, Ja. bron fietstok. Ja. Isabi, je leer monteur, je leer las. Alles aan het, mensen toe alles aan het. Alla de sandati. Oké. Dus dat je begrijpt dat je, als sandati moest je dus de jongen kan grijpen a kans dat hij. En ik denk naar ministerie van Arbeid en over Ja, ja. Je verstand. Ja. Dus dat je go melden aan, dat je go leren. Want misref is een voorzienbaar vakschool toch? Ja. Want ik ga vakschool. Misabi. Ja, ik Ja. ga vakschool. Dus
Ateno be man fen woroko toch? Ja. Dat de mij seniga vakschool ala Fortnite ala tuwichi de etjes wan koti. Aha. Maar Oké. de le roko dape, Aha. dat een bedrijf, een lasbedrijf, no zo'n monteurbedrijf, kon dape na directoro. De actie. Aan mijn actie taki, ja zo'n man van Odo. Maar if je doet best, dan je gaat mee. Ja, en zo In dat lees bedrijf. ik 2 euro bij moet scoren toch? Ja. De go na kwan karawerchi. Oh, oké. Ik verstaan. Dus Ja, na wat zo de mam shasani. Ja, Dus- want masaka, mino kotimo. Want if you look, dus asanati, dus vakman, unap zo voor in Sernara. Nee. Want je begrijpt dat soms na osona you, of na osona trama, na mi. Ja. Je zoekt wat tevrema. Ja. Dan je bella man op, Ja. talk say you sabi, Ja. bella man, boy, mino man konara wan mi live roko. Maar trama no de. Termano de. Nee, dus je wacht, asan say leg uit. If de man go follow score, Ja. dan a man tro wat tevrema. Ja. Of 10 man tro tevrema. Ja. Dat 10 man dit op een veld eten. Juist. Waardoor asenang ego moro snel. Isabi toch? Maar tramoro mooi pisi. Ja. Dat we tak over a olie. Ja, oké. Je verstaan. Mhm. Want nu noem je de mij sukumaf go roko offshore. Is dat mijn begreep, ja? Ja toch. Sabi Dus ik begrijp. kan solliciteren. Mhm. Maar dan me bedoel taki a regering die si eshiga fesi. Ja, ja. Ja? Mhm. De mij shiga fesi. Dus de mij luku. De mij denki den ching. Ja, ja. Gram ching. Af op ching trotro. Ja, ja. Ala de saati. Dus dan even olie feni. Dus anotaki ego ser wan peti. Nee. De te ka money. Ja. Dat do populistisch, dat scatteren, want dat is maar love you. Ja. Nee. Sa de mau do, naf go work op partnership, joint venture aan de saati. Dat you boy, you grand boy, i grand umapching. Kan go fen wan work op dat petu. Ja, If want- adumena fund disi. Want dat a maar fond sa wan sudi. vak. Dat Dat ma- maar vak. Juist. Mhm. Wist Ja, je dat half was. Ja, maar is dat wat? Aso de man be karasan half Ja, was. ja. Dat want taki no sabe falak. Ja. Maar ik kan langer wan Je spana. leert. Ja, maar Ik je kan leert langer maar. wan spana ja a monteur. Mhm. Je begrijpt. En terwijl je de bezig, je lera vak toch? On the job. Juist. Je train. Mhm, Je verstand. Dus en dat horen tak toetok. Ja. Tijdens de sandati. Ja. Te leri. Dat je leri voor een terrain want tak hier en somim do somim do Ja, ja. somim cham serefi. Mhm. Dan word je gevormd. Ja, ja. Isabi toch? Ja, ja. Want dat je kon besef nou dat je doet mina economie in a kondere. Mhm. Want TKVC na fi te kon pelje borogwe baka. Want Ja. die weri. Mhm. Nee, dus dat mijn begrijp nou, maar zeg maar. Sa regering het doet. De regering en met de jongen de man trainen man, Ja. sabwa vak, Ja. olie ekong, Ja. abisa baka 2-3 jaar, Ja. olie kong, dan de maatschappij de oroko dape, Ja. abman nodig, dat man, Ja. dat man afga Guyana of naar Trinidad go sukumang, Ja. je tek lokaal, Lokaal. je de mansa sabasani, You age sarana juist man. dat de mate ego oroko dape, waardoor alamang even oroko, wat nasena, aba olie toch? Je Ja. begrijpt toch? Ja. Dus dat men begrijpt. Dus nu zanga regering het doet en begin zet atori dat. De man Tere man berei, de man, dus dat want ik, de man bigi berei you, like de jong one, de Ja. man bigi berei voor tak hier en met de komst. Ja. Voor de multinationals zou kon dusani. Ja. Isabi toch aan only one. Nee. Bauxite, Ja, ja. go to, Ja. ala de sati, dan alle kon pas stuk toch? Ja. Dat pas je, dat hoor je erbij. De liever een bijdrage, ja, economie, want je pay belasting Ja, ja. en je doet mee. Ja, ja. De kan zet die gezin. Ja, ja. De kan bouwen je zo. Maar dan zijn men begrijp, maar zeg maar. Ook de, wanneer we nou even aan de tapase, Ja. de man nyan toe ook. De man die dape euro, nyan toe ook. Ja. Dus een landbouwer is er even, even was aan niet. Want de Hey, groente was ter- serie, alles aan een serie toch? Ik denk dat we zijn tegen Black Groota buitenland. Nou, meer dan Terwijl het als Ramaka, aan keri kan teki. Ja. Kauna, ik kan teki. Ja, Wanika ook toe, de Ja, niet toch? ja, maar prani toch. Juist, daar. Ik kan leveren de man toe. Ja, toch, Dus- de een bedrijf op een baka, want Ja. toeleveringsbedrijf, zij chargo. Ja, ja. Je verstaat toch? Dus in principe de allemaal even was aan niet. Walibi. Na alamang. Mhm. Alamang. Ja, ja. Zo. Dus dat je begrijpt, aansluitend naar Asan dat die, maar mi wan me ku archa president. Natuurlijk. Die markt wil personen hebben die opgeleid zijn in de toeristenbranche. Die markt wil personen hebben die in horeca en hotelwezen kunnen functioneren. Die markt wil namelijk personen hebben die taxi kunnen rijden. Die markt wil personen die
Surinaamse producten kunnen maken en verkopen. Daar is die markt. En wij moeten ervoor zorgen dat die markt ontwikkeld wordt met soortgelijke projecten. Dus mijn mensen, we zijn hier om aanzet te geven tot een zeer belangrijk project. Waar personen dreigden geen kansen meer te hebben, kansen te bieden. Waar personen dachten, ja, mijn droom is vervlogen, ik kan mijn droom niet meer realiseren, dat die droom werkelijkheid wordt. Waar personen die dachten, ik heb geen geld meer, kan niet meer trainen, dat er opportunities er nu zijn om je opleiding af te ronden. Maar tegelijkertijd moeten we als regering zorg dragen dat al deze personen die nu nieuwe kansen krijgen, ook die mogelijkheden krijgen om met hun kennis, opgedane kennis, een bijdrage te leveren aan die ontwikkeling van het land, aan die productie. Dus we moeten gaan investeren ook in die productie. Zo, dat je begrijpt, want meer want to bouwen dat want to sani. Fugona nieuwe normaal, Ja. dus dan je verstaat dat je een lockdown no demoro te zonde. Ja, ja, dat me begreep. De man ik bekend dat de lockdown af deel zo'n de morgen. Nee. En de man legt uit, de regering legt uit, minister van Volksgezondheid legt uit, Ja. president legt uit, ook toe dat keer. No. We nodigen de man uit, de kerkieman, Ja. voor taki Ja. en sang naar de spelregel, voor karasan zo. Voor leg de man Ja. uit vast. Want Sasa jere waga. ja, archi bonsam yo teji brarut. Na sa ba yo kromo. We wato sere fu verstaan boom. Isabi te sonde want sonde ik kan doen. Boy cherchi. Ja. Ik kan doen loterasani. Ik ga gewoon naar de grond ook. Ik kan doen Go grom. wansani. Iya tok. Trusi aan go naar grond. Iya tok. Wansani. Want die worko munde go mit frida satara. Ja, ja. Da sonde de ga boyti ik kan go duisani go trusi ani na grom. So dat a one voordeel. Ja. A tarawana a cherchi tori. Ik kan ga cherchi want je bent een goed gelovig christen. Ja. Isabi toch. Ja. No Ja. wang jugu no de over a san dati. Want zijn de maatregelen van maatregelen? Want we zijn zo'n beetje goed op weg. Ja. Naar bestrijding voor COVID en zo. Vaccinatietori. Want dat die luku, na 200.000 sma vaccineer kaba. Ja. Ja. Isabi toch? Ja. Apsa. Apsa serevi. Ja. Want in Berikan tak sernang, na om en bij 500, 600.000. Ja. Ja? Daar ergens. Ja. Ja. Dus heeft 200.000 vaccineer kaba. Dat wil zeggen, we zijn goed op weg. Ja. Mensen willen gevaccineerd worden. Ja. Want hier no. Hier no. De mij ook mee want wana alibi kom baka toch. Ja, toch wel het Je- nieuwe normale. Ni wan kona na masra gambo dam sdona ngamang dam jama wa braza tak brada. Ja. Manu mino ma doa tora toch. Nee. Zo. Dus dat je verstaan. En dan tegop zit als aan kom. De zit gewoon de 63.236 tegen eerste prik. Ja. Ja. Oké. Dat je hebt een tweede prik naar 37.106 sma. Teki. Ja, ja. Dus dat want ik de man de volledig gevaccineerd. Ja. 37.000. Ja, oké. Dus de tramang wacht in de beurt. Ja toch? Ja, want de man kan eerst wang ba. Ja. Dan die kies wan karta, Ja. de datum is geschreven net tapu, Ja. o tim go baka. Ja. Wat wil. Dus in principe bijna ik kan taki je hoor ik naar 200.000 zoveel, want man die kies de eerste prik. Ook of wat tweede wang. Ja Zo, zo. toch? Ja. Dus als aan nou een livestock. Ja. Je verstaan. Dat je ziet dat want dat we zijn goed op weg. Ja. Maar unom las hoe serefi. Want dat delta variant e piep Ja. adabakauku. Dus dat die. Je verstaan. Dus dat die. Dus dan daar ai. En dat pad dat moro gevallen. Dat me begrijp ja. Ja, een maand nee die korsu. In een 4 griep. Nee. Mama de. Ja. Dus dat die. Isabito. Dus je hebt teki prik jaren. Dus if je tek alla toeprik, dan ben je tussen de 60 en de 80%. Ja. Gedekt. Eigenlijk. Gedekt, Ja. beveiligd, Ja. elkaar en zo beveiligd. Want in begreep dat je tata serefi de man beetje vrij. Dus no me konatori, Ja. per muango. Ja. Dat de man wan discotheek, 800 smagwin wan discotheek.
Dat is aan het Borokobaka. Ja, ja. Maar dat no want ik doe chisa zonde vrij lockdown no de dat go poring. Nee. Isabi toch? Ja. Of go dusani fu sani pori. Ja. Dat no kan. Nee, maar daarom, minister, dat je toch, je die maar vrij, maar een mondkap, Ja. kap, in tambouw, aan afstand. Afstand, handen wassen, alle de sandat. In doing. Tan hoorde sandat hoorde, en ja, ja. Zo. Dat je first tambra rut, at je maluku manana sasa bayo, God forbid, dat we man op het napo. Aba deseti, a durfiteit. Dat land je payu bij. Hè? Ja. Dat je roept me op. Dus de wakti mi kan de wansane manche ramera, sabi. Corrigeer me. Ja. Desma net eens er dan. Dat moet je zeggen, ja. Dat moet je zeggen, dat is een amat ook. Of tap een eiland de wande. Dan kan je denken dat hij, maar dat is een. So, de man ga work op. Ook toe ook op de mij go. Want if de man work op de man, man staat in de after. Nee, het is padang. Padang. Dat is Zo. mij ook. Dan je roept desma op dat de nom vaccineer. De nom doet test, die sanga Dat dat. not in them do. Ja. Dus wakti. Feide jabra rut. Timi tuwa matifi di no si omelanga. Ja. Sana fo sande aksama no. No, maak samen dat ik vaccineer ba. Ja. Dat. Dat nee, dat is maak samen. Ja toch. Want mi het tegen man dat hier in go vaccineren. Even maar, ik dacht ja met twijfel. Mi dat go, mi doen toe. Dus go, dat we je poen schrijven. Ja. Want if you no vaccineer, mi vaccineer, Ja. dan een probleem dekba. Da adeka batok. Dekba. Ja. Dus go vaccineer beschermingsrecht van 60 gomita 80%. Isabi toch. Ja. Dat je begrijpt dat we go. Ja. Maar nog kan kon charisma. Dat je nog er bijna dag je dag gaan regeren uit. Ja. Hoe artja man. Want dat som hem tak, hoe artja man. Dit wil ik nog even zeggen. Ik heb begrepen dat de autoriteiten willen dat om kerkdeuren zogeheten weer open te maken. Om ieder te swappen en ieder met een sneltest of aan een sneltest te onderwerpen. Laat mij één ding duidelijk zeggen namens alle gemeenten van Godsbazuin Ministries International. In de gemeenten van Godsbazuin Ministries International zal dat niet gebeuren. Laat dat duidelijk zijn voor ieder over heel Suriname en over de hele wereld. Dat zal niet gebeuren in de gemeenten onder de covering van Godsbazuin Ministries International. Oké? Ik hoop dat dat duidelijk is voor ieder. En dat ook die autoriteiten luisteren. Zoals ze ons altijd loeren. Dan horen jullie het ook. Geen enkel staafje gaat in onze neus. Dat is een ritueel dat de Egyptenaren al honderden jaren terug toepasten op hun slaven. Om hun zo te controlen. Om hun hersenen te beschadigen. En om hun te controlen. In onze neus gaat geen enkel staafje. Wij hebben nog steeds onze persoonlijke integriteit. Niemand komt aan ons lichaam zonder onze toestemming. En geen enkele autoriteit gaat voor ons komen bepalen wat met ons lichaam moet gebeuren. Ik hoop dat dat duidelijk is voor ieder. En ik schreeuw het bewust, zodat ze allemaal kunnen horen. En niets van deze woorden kunnen missen. Niet in dit huis en niet in gemeenten en ministries van Godsbazuin Ministries International. Voor anderen kan ik niet praten. Zij mogen bobbos zijn, wij niet. Oké? Laat dat duidelijk zijn. De mensen hebben zelf gezegd, de medici, van je moet alleen gaan swappen wanneer je symptomen hebt van ziekte. Ano zo? Ano dat detaki? Dan nodig we kon swap alles maar. The devil is a liar. Ano ja? Ano ja? Kweti. Zo, bra rut. Dat was gaman. Dat was gaman. Dat was gaman. Iera man. Ja, kijk. Zo. Dus als aan dat nog kan, God forbid, die is na laster. Kan je maar in tante van een eiland. Eén kan je tante van een eiland. Maar dan hij legt dus maar uit voor hoe dat hij. Maar ik denk ja, dit is maar verstaan.
Ja, Ja, toch? maar verstaan toe toch? Ja. Is dat maar toch? Dat is maar verstaan, Want ja. je begrijpt, Sami Sabi bepaalde man, Mr. Gambo. Lik van ama je leg uit. Ja. Maar je leg bar jong no go. Maar eens even borogora. Nou, zijn heeft me man am Dat tanta. betekent toch? Juist. Is Sabi toch? Maar je braarut. Aha. Je begrijpt dat je Ja. een soort COVID sandisi. Mhm. Ja, wat adviseer je dus maar toch? Ja. Dat we want omsluit. Ja, we sluiten af. Ja. Want ama wenk hoe nu heb ik ba. Mooi zo. Dus zou we sluiten af. Dan moest tijdens marakeren no. Im lip go zo toe. Im yang boom, im yang groen toe. Im drink water. Je begrijpt toch? Die drink water, groen toe, fruit. De sanati. Dat je bouw aan weerstand op. Na vaccin natuurlijk. Die tekenen dat ook toe. Dat weerstand boom. Dat wisan kong. Je skin schrijven jepi. Nanga a vaccin. Want dat in om vergeten. Nya boom. Drink voor water, fruit, groen toe. Dat zijn city. En dat is wat we Asasande. We na sasa ba yokromo meta ku grantani dat u bank. Wan archi en luku. Maar mi otap so. Tak luku amandi desma. Die edu a oproep. Fu nogo swap. Fu nogo tek vaccin. Mi wan teji den wansani. Ishi song disi. E sakagwa west. Mef de mek garap masargado meka son opok mota west jiden. Want de a botorot op de ede. Dat do lossi. Do lossi want ino kan tek ama wortu meki spotu. Fu bedreig a volksgezondheid. Want disi ano in you oso wang. Na landelijk in a konder en die dag grond tapu uitbij. Dus lukba sono opok mota west ji. En dat takru. Ta opok moto ana pardon. Ano sap no wamang. Je verstang. En wasan me wate juno. Utang hor doro. Sobu so mek moiti. Lek fa president taki je leer wan fak. Na Ja. dat me bedoel. En ook toe. Trusiani na grong. Paran wasani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat je het nap jaja. Je het napu dus ipchi supu wiri, ipchi bita wira voor pranji era. Natuurlijk. Ja. De voor de free. De grietje bi. Ja, de mai pranji. Ipchi goma wiri, ipchi disi. Inaf go pran moeilijk gruntu. Moeilijk gruntu kan buy. Nanga money die je besparing ipchi tomati, ipchi supu wiri. I verstaan? Dus dat mi wan teju fu kei du fu yepu serefi. Na so economia van kondere bijim chinde gro. Je verstaan. Dus we make moeite. En minen na masara gambo dignity. Te want ralis baka. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight.